Nou, hier is in de nacht, aan die stang, hebben ze een touw erin gegooid. En onder dat touw hebben ze een etalagepop hangen, met een strop om mijn nekken. Eind vorige week ontdekte de politie een aan een strap ophangen pop bij de Bonifatiuskapel in Dokkumon. De pop moest Geert Wilders voorstellen. Daarbij hong een spandoek met de tekst: PVV is NSB, zo eindigen fascisten. Beheerder van de Bonifatiuskapel, Lammert de Hoop, had een duidelijke mening over de actie. Zulke soort anonieme acties vind ik heel misselijk en fout. Als je dan toch ergens voor demonstreren, dan komt er dan echt vooruit en dan kun je tenminste erover gaan. Wat ik degene mij aan wil, is dat ze wel in gesprek blijven en je mening zeggen, maar net op deze manier. Ex-raadslid Sibian Vogelsang spreekt er schande van. Ik vind het verschrikkelijk. Waar je maar een hekel aan, of je nou links, binnen, rechts, midden, maakt mij al hier niks uit. Maar je kunt normaal debatteren over problemen, je kunt praten over zaken. Maar je doet net dit soort belachelijke dingen, dat slaat helemaal nergens op. Ik ben eigenlijk van doodsbedreigingen natuurlijk. Hey, je moet in de strop hingen. Meesten op straat vinden de actie er 4 bij terug. Ik ben net een fan van hem, maar dit vind ik net goed. Nee. Door ze hier, hè? Dat is er net leeuwen. Je moet het een beetje positief bezien al in mijn maar en nu net al krijg je. Je moet de samenleving opbouwen en net opbrengen. Ik denk net dat dit een goede manier is. Je kan wel protesteren of demonstreren, maar het moet op een goede manier gebeuren zonder mensen te beledigen of dingen te vernielen.